Het was een overwinning voor het Westen en een klap voor Moskou. De uitzetting van honderden Russische diplomaten uit Europese hoofdsteden eerder dit jaar. Diplomaten verdacht van spionage. Maar er is nog een categorie spionnen en die zijn een stuk moeilijker te traceren. Ze hebben officieel niks te maken met Rusland en bedienen zich soms van een valse naam of nationaliteit. En vandaag en morgen leggen we die groep onder de loep. We beginnen in het uiterste noorden van Noorwegen, waar een onderzoeker niet was wie die zei te zijn, tot verbijstering van zijn collega's. I was coming back from some conferences in Canada about security in the Arctic, ironically. As I landed from the plane, I got a message from the police security services that I needed to get in touch with them. And later on that day, I found out that the office he was using at that time had been ransacked for stuff by the police. The next day, that's when it came out in the news that he was a possible spy. I'm born in Chile, so I came to Norway as a refugee with my parents in the 70s. So I guess I always have that interest in the consequences of conflict and also how to deal with that. Voor de directeur van het Centrum voor Vredestudies aan de Universiteit van Tromsø is conflict iets heel persoonlijks. En dus was het een schok toen het conflict van deze tijd ineens haar gebouw binnendrong. He had finished a master degree in Canada and wanted to have more insight into the field of the Arctic region security and told us that was he wanted to get into more. José Assis Jamaria, zo stelde hij zich voor toen hij zich ruim een jaar geleden meldde in Tromsø. Met het verzoek onbetaald onderzoek te mogen doen aan de universiteit. Eerder had hij in Canada gestudeerd en zijn referenties waren goed. His interest was Arctic security and maritime security. He was mostly interested in that and understanding perceptions of Arctic security. The region has had political and geopolitical relevance for a long time. This was the trajectory over which many missiles could potentially be sent. It's also where you had a lot of radar stations to monitor activities in the Arctic. When the Cold War ended, there's been less focus on the geopolitical aspects because of the fact that there was an overall intention, including Russia at the time, to have more cooperation in the region. Maar de afgelopen jaren groeide het Noordpoolgebied toch weer uit tot een geopolitiek krachtenveld. Door het smeltende ijs komen er nieuwe vaarwegen en nieuwe olie- en gasvoorraden vrij, die door verschillende landen worden geclaimd. De oorlog in Oekraïne zorgde voor nog veel meer spanning. En al is Tromsø geen plek waar de staatsgeheimen meters dik liggen opgestapeld, de interesse van een Russische spion is wel degelijk verklaarbaar en niet alleen vanwege de strategische ligging. We also have to think about espionage is not just one type of activity. It can be a variety of things. His main objective was to be here over the longer term, mostly to learn more about North Norway and to get a sense of possible network contacts. To the degree where finding sympathy even for, say, Russian purposes. Or to find, and maybe not necessarily sympathy that Russia was willing to go to war at Ukraine, but at least sympathy for that could be anti-NATO, anti-Western, and all that. Stuff you can exploit. The stuff you can exploit. So let's try and make a network. This we want to find out who might be sympathetic to non-mainstream ideas, what we refer to as the sort of like mainstream. We all agree we're going to get vaccines. Except for, there may be some who don't agree to that. We're going to find out more about that, because that could be a polarizing issue. Volgens het OM in Noorwegen heet de man in werkelijkheid Michail Mikushin en werkt hij voor de Russische militaire inlichtingendienst GRU. Hij was de derde inlichtingofficier in een jaar tijd die zich voordeed als iemand anders en werd betrapt. Afgelopen zomer werd een van hen opgepakt in Nederland toen hij stage wilde lopen bij het internationaal strafhof. En ook onderzoekscollectief Bellingcat wist een Russisch agent te ontmaskeren
die zich had binnengewerkt in NAVO-kringen in Napels. Alle drie deden ze zich voor als Zuid-Amerikaan, met daarbij een gedetailleerd levensverhaal. Volgens de onderzoekers van Bellingcat is dat geen toeval. The Latin American background cover is one of the most, it's one of the staples of Russian illegal legend creation that started back in the 70s and 80s when the Russian KGB had actually long-term spies living in that part of the world and logging down long-term legends and histories for their future generations of spies. Many of them were actually serving as priests in Latin America. As fake priests, and they were traveling from village to village collecting stories of local stillborn children or families that wanted to have children but never had children, writing down names of churches and creating essentially a blueprint for future spies. Ook voor Mikushkin werd een gedetailleerde dekmantel bedacht, inclusief een jeugd in Rio de Janeiro. Hoe hij desondanks tegen de lamp liep, heeft Noorwegen niet bekendgemaakt. Maar na alle uitzettingen van spionerende diplomaten eerder dit jaar is het goed denkbaar dat Moskou zijn undercover spionnen meer risico's liet nemen. That creates a vacuum, and of course they need to resort to people that were sleeper agents before that didn't need to actually do kinetic work, but they need to in these hard times for Russia, and they make more blunders, they make more mistakes, they leave more traces and they get arrested. De zorgen over de Russische dreiging namen de afgelopen jaren geleidelijk toe in Noorwegen. 1,5 jaar geleden raakte een cruciale onderzeese communicatiekabel beschadigd door waarschijnlijk sabotage. En half oktober... A handful of Russian citizens have been arrested in Norway over the past couple of weeks for operating drones or violating photography bans. Of de Russen kwaad in de zin hadden is niet duidelijk, maar de onrust die was er. De onderzoekers van het Centrum voor Vredestudies hopen dat de geschiedenis van hun spion niet wordt versimpeld tot een sappig James Bond verhaal, maar dat het eindelijk leidt tot meer aandacht voor hun vakgebied. Our center is 20 years this year, and it was established in a time where we had, I think, as a society, a world, we had hope. Today, 20 years after, we have a world with political tensions. We have a war, so the need for dialogue, the need for research, education about conflict, about peace is very important, more than ever, I believe. The Arctic isn't this far away, exotic location. We have to really understand this is a region that is integral to the Arctic 8 countries, but also to European security as a whole, and stop distancing it and romanticizing it, and rather just to understand, you know, this is a place where we need to build up infrastructure to make us more secure against any potential threats, both military but also in the civilian domain. Ook in Zweden liepen onlangs 4 mensen tegen de lamp die zouden spioneren voor Rusland. En daarover morgen meer.